Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Hier achter mij staat de schitterende Smart. Die hebben jullie natuurlijk al gezien toen we hem hadden omgebouwd naar een Drift Smart. Maar deze keer hebben we er heel wat meer aan geknutseld. We hebben zeg maar heel de stuurkolom en alle bedieningsorganen naar boven toe gebouwd. Dit is nog het mooiste. Een afzonderlijk remsysteem. We kunnen zowel rechts en links apart afremmen. Hopelijk kunnen we dadelijk wheelies maken en bochten tegelijk. We hebben een beetje te ruig gedaan met deze stellage. Het gewicht zit nou zo ver naar achteren dat we het een beetje hebben moeten compenseren. Kijk. Extra contra gewicht, zodat de neus nog een beetje op de grond wil blijven staan af en toe. En om jullie allemaal gerust te stellen, een touw om naar boven te klimmen. Ik bedoel een gordel. Ik denk dat we maar eens even moeten gaan testen. Ik doe ook mee vandaag. Dit is Dirk. Voor degenen die het niet wisten, Dirk is gespecialiseerd in wheelie-auto's bouwen. Ik denk dat het wel goed moet komen vandaag. Dat wou ik zeggen. Kijk of hij omkiept, hè? Zo. Huh. Wel niet zo zijlings, toch? Nee, ja. Dat is niet de bedoeling. Oké, laten we maar eens gewoon proberen, denk ik. Lijkt me goed te kijken. Volgens mij verliezen we een stukje bumper. Hij is te langzaam. Wat gaan we doen, Dirk? Even een jerrycannetje eruit, denk ik. Jerrycan eruit, of zullen we eerst ook zo een keer proberen? Wisselen van positie. Ja, het is wel leuk hoor. Ja.
wielbouten zijn gewoon eruit gegaan. Of afgebroken misschien? Huh? Het is afgebroken, nee hè? Nee, dan zaten ze gewoon niet goed vast, denk ik. Dat is jammer, dat was zo leuk. Dat was zo'n leuk geheel. Blijkbaar hadden we toch vergeten de wielbouten vast te zetten, maar even opkrikken en vast en we kunnen weer verder. Ik vond dat zo jammer, want we waren zo lekker onderweg en plotseling ging alles kapot. Dat was niet de bedoeling. Zo is het. Nee, we waren het juist zo goed aan het leren om wheelies te maken. Hey! Ja. Ronde 2! Nou! Kijken of dat hij het nog doet. Zo is het. Wow! We staan weer recht. Ja, dat is wel los. Zo, ja. Ik ben even op de grond gaan staan, want volgens mij kan het zo ook wel. Jammer dat hij niet meer vermogen heeft. Het is toch een muug ding. Je hebt toch het extra gewicht nodig. Dat gaat niet lukken, hè? Nee, zo is het te licht. Jammer, je. Wat is er met die achterbumper gebeurd? Nee, ik weet het niet. Volgens mij ging dat niet goed. Ik denk dat het gewoon een automatische vrijloophoek is. Ja, precies. De vrijloophoek wordt steeds groter. Kijk dan. Oh. Als dit nou een terreinwagen was, dan was je zo blij met zo'n mooie vrijloophoek. Dirk, vertel eens. Wat is er nou weer gebeurd? Ja, de wielmoertjes zijn weer losgekomen. Wielbouten? Wielbouten zijn het, ja. Ik weet ook niet hoe het kan. Dirk had de wielbouten extra hard aangetrokken. En toch weer hetzelfde euvel. Dan staat hij daar weer al, kunnen we weer gaan opkrikken. Smart, hè? Ja. Zo smart vind ik het anders allemaal niet. Nee, valt vies tegen. Zo zeg. Weg met dat ding. Plat rijden met de sheriff, denk ik. Hard tegen de muur aanrijden. We zullen maar weer het wiel erop zetten. Wiel vastmaken en... Zo is het. Kunnen we op de kar zetten. Precies. We hadden hele hoge verwachtingen. Want we hadden het allemaal zo netjes gemaakt. Twee mooie rempompen. Schakelmechanisme boven. Startknop boven. Alles helemaal tiptop in orde. Dan krijg je dit. Breekt er gewoon een wiel af. Ja. Hoe gaan we dat oplossen? Nou, ik denk niet, hè. Ja. Stellage eraf slijpen, de rest in de fik steken, opgelost. We kunnen natuurlijk een voortrein van een andere auto daar eronder maken. Ik denk dat we eigenlijk alles wat waardeloos is aan deze auto moeten vervangen. Dat is zeg maar dit stuk. Oh nee, hey. Dat is zeg maar vooral daar heel die achterbrug. En ik denk dat we daar gewoon een voortrein van een meer degelijke auto onder moeten knutselen. Dan heeft het tenminste ook wat meer vermogen, want ja, we probeerden nou steeds wheelies te maken, maar we moesten steeds met een rem pompen en dan gas geven tot je wat begon te stuiteren en dan een keer doortrekken en dan deed hij het. Als je gewoon een motor hebt die tenminste gewoon fatsoenlijk wat vermogen heeft, wat normaal een Smart denk ik wel redelijk heeft nog, maar deze motor die is wel echt versleten, die heeft helemaal geen vermogen meer. Maar ik denk als je wat meer koppel en wat meer vermogen hebt, dan trekt hij hem zo in een wheelie. Dat is toch beter te controleren ook, denk ik. En dat wordt leuker, hè? Ja. En dan hebben we ook meteen schijfremmen. Want deze remmen die zijn veel te zwak. Dan krijg je hem niet zeg maar, gestuurd met de rem eigenlijk. Hè. Dat werkt helemaal niet. Je kunt keihard trekken, maar hij trekt hem gewoon door de rem. Het zijn maar hele kleine poezelige remtrommeltjes. Zo. Zoiets. Ja, zo. Ja, het is wel iets groter. Toch niet slecht voor een eerste test.
Hey mensen, bedankt voor het kijken en tot de volgende. Steek jij hem aan? Ja, precies. Waar beginnen we hier zo? Dat fikt wel, dat is allemaal kunststof. Ja.